Wat moet je zeggen tegen je vader als je hem voor het eerst ontmoet? En wat als zijn vader hem ineens een knuffel zou geven? Ga je mee zwemmen? Vroeg Femke. Elvis schudde zijn hoofd. Hij wilde hier blijven en nadenken over wat hij straks zou moeten zeggen tegen Orlando Pinedo. Misschien was zijn vader wel boos op zijn opa, omdat zijn opa ervoor had gezorgd dat Elvis zijn vader nooit meer te zien kreeg. Er gingen 1000 gedachten door zijn hoofd. Hij dacht aan zijn opa, Benjamin's boek, die nu in de kist onder de grond lag. Zijn steenrijke opa, die al zijn geld aan hem had nagelaten. Hij dacht aan de villa met het zwembad, die nu was ingepikt door de mensen van de belasting. Hij zou willen dat hij de tijd kon terugdraaien en gewoon weer Elvis wat de niet-miljonair kon zijn. Hij miste zijn oude leven met zijn moeder, die altijd in de moestuin werkte. Zelfs de koude douche met regenwater vond hij ineens niet meer zo erg. Hier in de bus was een bubbelbad waar je met z'n vieren in kon zitten. Er was zelfs een Turks stoombad. Hij had er nog geen eens in gezeten. Hij deed zijn arm omhoog en rook aan zijn oksel. Ga je echt niet mee? Vroeg Ole. Nee, gaan jullie maar. En terwijl Ole en Femke naar het dak gingen om te zwemmen, ging Elvis op de schommel naast zijn moeder zitten. Hij zette zijn voeten af tegen het handschoenenkastje, met zijn handen stevig om het touw geklemd. Friede sloeg even een arm om hem heen. Wat gezellig dat je bij me komt zitten. Is het nog ver? Friede keek op de tomtom. Nog 150 kilometer. Wanneer heb je mijn vader voor het laatst gezien? Bijna 10 jaar geleden. Denk je dat hij veranderd is? Hij zal dan al 10 jaar ouder zijn geworden. Denk je dat jij hem herkent? Ik herken hem aan mijn ogen dicht. Ze kneep haar ogen dicht om te laten zien hoe ze dat zou doen. De camper schoof gevaarlijk naar de lege kant van de weg. In de auto naast hem toeterde. Mam, riep Elvis geschrokken. Er kan niks gebeuren, jochie. Deze wagen kan wel tegen een stootje. Ik hoef toch geen papa te zeggen, hè? Nee, je mag gewoon meneer Pinedo zeggen.